bij alweer een aflevering van Top Gear Limburg. Vandaag hebben we weer een leuke auto, namelijk een BMW Z4 Roadster. Het is mooi weer, dus lekkere dag open, genieten van de mooie natuur hier in Limburg. En voordat ik verder ga op de specificaties van de auto, moet ik toch zeggen, het is weer een fijne belevenis. We gaan vandaag niet scheuren, we gaan niet het circuit op. We gaan jullie laten zien hoe deze auto met mooi weer in zo'n mooi landschap echt gebruikt kan worden om te genieten. Nou, zo'n autootje, daar hoef je natuurlijk niet alleen maar van te genieten. Hij trekt ook lekker door, zoals jullie net wel gehoord hebben. Het is nu iets drukker op de wegen, omdat het, hoewel het zondag is, toch een beetje spitsuur. Dus vrij racen wordt het sowieso niet. Maar deze auto met 2,5 liter benzinemotor produceert een vermogen van 214 pk, waarmee wij in 6,5 seconden van 0 tot 100 accelereren. Vijf versnellingen die met deze mooie schakelpook bereikt kunnen worden, leveren zelfs nog vermogen in het hoge toerental. En het geluid, verwarming op het dak, is ook heel erg mooi. En dat wil ik u nu eventjes laten horen. De snelheid van deze BMW is 240 km per uur. Dat gaan wij vandaag helaas niet rijden. Maar toch kan ik zeggen, hij rijdt lekker door. Dan zou je denken, zo'n motor verbruikt natuurlijk ook heel veel benzine. Nou, deze auto heeft een mooie boordcomputer waarop we dat heel even kunnen kijken. En we gebruiken nou gemiddeld 10,3 liter op de 100. 1 op 10. Dus vrij redelijk voor een auto van dit kaliber. Deze auto is verkrijgbaar vanaf 40.000 euro. Dan heb je nog niet zo heel veel extra's. Hij is ook verkrijgbaar in een 3 liter versie, die natuurlijk ook een stukje duurder is. En die 6 versnellingen heeft. En daarom zie je ook wat vaker alleen wat sportievere types erin rijden. En je ziet ook heel vaak dat vrouwen in deze auto rijden. Dat ze het een mooi autootje vinden. Ja, hij is niet heel erg geschikt als boodschappenwagentje, want de kofferbak is niet zo heel erg groot. Maar toch, ook voor de sportieve man is deze auto heel geschikt. Dus net niet de auto die ze zich in de midlife crisis kopen. Het is meer een autootje voor erbij. Als je het geld ervoor hebt natuurlijk. Zo, dan heb ik jullie laten zien wat deze auto allemaal voor mooie trekjes heeft. Maar toch vind ik dat BMW één structureel probleem heeft. En dat wil ik u even laten zien. Als ik even wil uitstappen. Kijk, dit is een prachtige auto. Mooi gestroomlijn. Hij is nog niet helemaal gepoetst. Maar kijk, dan leg je veel geld neer voor een BMW. Even met me hier willen komen staan. En kijk naar die uitlaten. Het zijn twee leuke uitlaten. Maar bij een BMW is het altijd het structurele probleem dat je de knalpot eronder ziet hangen.
En ik zelf vind dat heel erg storend. Ik denk dat dat met een hele kleine oplossing heel makkelijk te verhelpen is en heel veel mensen blijer zou maken. 214 pk benzinemotor, 2,5 liter injectie. Kortom is de BMW Z4 een hele leuke auto om mee te toeren of voor de vrouw als boodschappenwagentje of als tweede wagen voor de sportieve jongeman. Ik vond het weer een hele leuke ervaring. Ik wil jullie graag bedanken voor het kijken en graag tot de volgende keer.